De sleet, met kikkertsbloemen. De uittrapen wal een biet begroeid. Afjette palen en te hafle rijdt. De mietkraag met zijn dracht van klaver, blommengoed en al wat op een saine wachtet. Kam geer in mij. Het lood dat van de hemel komt, het balten dat oer de lanen klinkt. En al het bedruw dat libben om mij heen giert. Kam geer in mij. Het volk dat je zijn wenstee hier. En wat er bodden en vrotten duwen oer. En al wat je trop bloei en sterren gong. Kam geer in mij. Ik ken wat ze volgen. Er werd mij vanzelf wel eens daarop van, nou, dat we haren hier, of dat ze ze net gauw ze zullen, dat vond ik wel een mooi boekje. Boekje, zei ze altijd, hè. Ik ken nog zo'n grauwe boekje, het is ook een boekje, ik weet niet wat dat is in het Fries. Dat wordt je zou wel eens daarop, maar je jaren net volgen, nee. Wat goed is, dan jij je niks. Met meer dan 30 romans en verhalenbondels op zijn namen had Rink van der Velde een wichtige bijdrage leveren aan de Friese literatuur. Hij is een van de succesvolste schrijvers die het Friesland eerhoorn had. Na zijn versterren in 2001 is zijn schrijversarken nog altijd een breedplak voor nieuw literair werk. Alle jaren krijgen Friese schrijvers de gelegenheid om daar, bij het petgat van de Veenhoop, onder te dompelen in het verhaal van haar ziel. Beste verre. Nies krijgt stiek het plein oer dat die namen draagt. En op het plein die beeld. En ik ken die sissen verre, die nog stwarmen hadden vet op kregen. Dus tjest nog recht als dichter en als strijder. Een hele uw is wilst verroen en van die ken ik geen afscheid nemen. En wat u's aangeeft, zat wij hier in dit massale appel zitten, willen wij alle bezielen door dat oude lied. Dat hij het oude volk bewaren, dreigt zijn storm en twingerij. Dat zullen wij als Friesen zwarren, oudvaars erf, wij wijsjoerdij. Ik weer onkomend krantenman en doe mijn master. En op een moment iets keers me aan. Sjohan, spreekt ik glimkend. En met prijsend lood. Hast het hier de jacht, jongen. Je bent zonder mis de populairste en beminste dichter in Friesland. Als jongelui een vers ziekje om voor te dragen, neem je net in je van Obe Postma, maar van verder Schuren. In de oudere lui zullen zeggen, die verzen van verder Schuren hebben u wat te zeggen. Let deze jongen van God, van Eiteland of van Leefde, hij maakt het er zeker mee. Nee, kreeg ik kostbare les als was touw me in mijn jongheidskonken hast. Een wijze rier in poëzie. Sjouw de lurk, zei ze toen. Zeg hier zo verder. De lurk die in de zuivere maan de lege lanen efterliet, die dronken voor zijn eigen toon, was net als zilveren blieders. En als je lied naar het eind rent, alweer begint. Hallo, jongen. Vaak hier ik even dronken was van mijn eigen toon in mijn schreeuwerij en ik ben opnieuw begonnen en opnieuw begonnen. Hallo. Koffie. Een kopje koffie? Ja. En ook wat lekkers erbij? Nee, deze keer maar net. Lekker bakje koffie. Oh, deze keer bij koffie. Ja. Mijn naam is Hielke Speerstra. Ik ben schreeuwer. Ik ben een boerenband. Zo ben ik geboren. En zo zal ik altijd blijven. Ik beziek aan de ene kant mensen die ooit geen stem hebben. Een stem te aan.
Dat is niet eens het doel, dat is automatisch gegroeid. En dat spreekt alle mensen in alle landen, alle volken onblikbaar. Mijn boeken, als ik het goed heb, ben het een zegje. En daarvan ben we de helft ongeveer oorzetten in het Nederlands en draaien bij ons in het Engels. Ik schreeuw non-fictie, dus weer bij de levensgeschiedenis. De plattelandsraad die daar functioneren. Maar elk had een eigen taak. Maar ik had een stille mensen en stille hoop op een beter bestaan. En ja, daar bleek in hingen. Misschien dat ik nog een leven erachteraan krijg, zo, dan zoek misschien. Ik is op zoek naar een nieuwe areaal van mensen. Er zijn mensen die leven in de vensterbank en die stiegen boven de dagsgoot uit. Daar ben ik mensen die leven, ze heken de dagsgoot en die vallen niet onder. Is ik een verhaal. Maar uiteindelijk ben we eigenlijk gewone mensen. En om die stem te gaan, dan blijken vaak die mensen heel boven haar zelf uit te stijgen. En dat is dat laatste, dat fascineert me soms. Taal is krijgen een siepel. Het van de siepel, daar zit die memmetaal. En eromheen komen losse bladen, dat ben ik twaalf in de derde taal. En als het oud was, dan raffelen die bladen eruit en dan blijft die memmetaal uit. Maar schreeuwst in die memmetaal, dan is vaak de taal de spiegel van die ziel. Het Fries is een rurale, is een haast organische taal. Die zit heel dicht bij het land, bij de agrarische cultuur, bij de kleuren van het landschap, misschien bloemen. Die vindt waarom in de taal. De stem van het water, het klapperen van zon, alles zit erin. Obe Posma. Zijn wat organische vesten. De briljante Friese vesten van Douwe Tamminga. Ja, dat is gewoon van wereldklasse. Ik ben toch een Friese schreeuwer die het eerst bij zijn memmetaal komt. En ik bevind me wat dat betreft wel in goed gezelschap. Ja, van de Nobelprijswinnaar Singer bijvoorbeeld, dat is een Oost-Europeaan. En die schreeuwt zijn boeken in het Jiddisch en letter vertaald in het Engels zelfs. En hij wint de Nobelprijs. Dus waarom net eerst in het Fries schreeuwen? Beste verder. Wij gaan net in dezelfde wisselijn. Groeiden ongelijkers op. Maar hoe sterk viel ik doe en nou ik weer die warme en onbreekbare baan in leefde voor uw land en taal en eigenheid. En hier zit ik dan in de schreeuwerservaring. En het wordt me zwaar te moeden, want Jood is er geen recht nog groot genoeg om het vendel oer te nemen. Alleen het Grijtland verder is nog slucht en rjocht. Maar het had verskaat om kleur en blom en daarmee alles haast verspillen. Zal nou uw rieke spraak echt net zijn kleur en klank verliezen. Uw jurk wil poer uit protest, boven het geel net meer jongen. En is maar zijn redelijke helmplom naar bliedere oren vliegen. Je en hinne jongen, zei ze, en neem een opdracht mee. Let dode zinnen doen ze. Houd blommen in de taal als spiegel van de ziel van het volk. Daar sto ik hier van best. Door hier is de versteltocht, maar de laatste strofe uit mijn ierenlicht. Sa springt mijn het uit leed en onk, uit lege mieren van verdriet, en shit omheen een lichte vonk, een zelfsvergeten lied, dat zongend altijd heger klimt en neer geen ei meer neemt. Grootnis van Hielke Speerstra. Zat Hielke Speerstra hem zwaar gemakkerd oer het Friesk van nou en de toekomst. Ze makken Gisbert Japeks hem erom 1640 hinnen ek al drok om. De dichters zwargen er maar zijn werk voor dat het skreune Friesk werd broekt waard. De wichtigste literaire prijs van Friesland had dan ek zien namen kregen. Zo'n 1947 haar Obe Posma, Trines Riemersma, Tjebbe Hettinga en nog volle meer Frieske auteurs de Gisbert Japeksprijs won.
Maar hoe verhoudt de Friese literatuur hem tot de rest van de wereld? Geachte heer Anne Watman, u heeft wel eens beweerd dat de Friese literatuur aansluiting zou moeten vinden met Europa. Europese kwaliteit, dat zouden Friese schrijvers moeten hebben. Ze moesten voor hun culturele mede-Europeanen iets te zeggen hebben. Ze zouden moeten schrijven over een algemeen menselijke problematiek zonder het karakter van het eigen volk daarbij uit het oog te verliezen. Wel cosmopolitisch zijn, maar de eigen boerencultuur niet met het badwater weggooien. Ik zeg het maar even op zijn boerenfluitjes, maar dat was het toch, wat u wilde? Ja, het misleren speelt altijd een vrij grote rol. No? Het thema van de mensen die hemzelf verst werken in tegenwoordig problemen of zo. De dingen net omkennen. De verliezers, zoals je het zitten kennen. Ik geloof dat dat een beetje het thema is. Relatieproblemen spelen daar dus ook een rol bij. Ik denk dat het een beetje is. De anti-held wat er was zijn, ik weet het net, ja, dat een goede formule is, anti-held. Maar het is voor zo dat in een romanfiguur in het algemeen net zulke grote tanzans binnen. En vaak komt daar een negatieve balans op mensen met. Ik ben Huub Maus, ik ben kunsthistoricus. Ik heb ook over de naoorlogse geschiedenis van Friesland en met name de beeldende kunst geschreven. Maar ik merkte dat als je over de beeldende kunst in Friesland schrijft, zeker tot ver in de jaren 60... dan moet je het ook over de literatuur hebben. Want die waren in die periode eigenlijk heel nauw met elkaar verweven. Heel anders dan nu. Vandaar ook dat de literatuur, de Friese literatuur, bij mij in beeld is gekomen. Het is eigenlijk een soort offer wat men brengt om toch in die taal te schrijven. En niet wereldberoemd te worden. Je kunt hooguit wereldberoemd in Friesland worden als Friese schrijver. En die dubbelheid, dat spreekt mij aan. Dat je daar je uitweg in zoekt. Het mooiste voorbeeld is toch wel Anne Watman, die ik als voorbeeld genomen heb, die daarmee geworsteld heeft om, ondanks die keuze voor dat beperkte taalgebied, toch in kwaliteit op grote hoogte en zelfs op Europese hoogte te willen zijn. Dat ideaal had hij al van Menno ter Braak van voor de oorlog overgenomen, zeg maar. Maar dat je dat nastreeft, dat vind ik iets heel bijzonders. En dat heeft toch ook misschien wel iets te maken met de ambities die Friesland nu heeft met die culturele hoofdstad. Ik denk dat Friesland nooit die ambitie had gekregen als ze zich ergens niet tekort gedaan voelde. En als ze niet, die enorme geldingsdrang heeft iets te maken met voelen dat je ondergewaardeerd wordt. Nog een stap verder is dat je jezelf minder waardig voelt. Dat zou ook nog kunnen. Dat zit niet alleen bij Anne Watman, bij Trine Riemersma, idem dito. En die hele generatie die in de 60, Hessel Miedema had het ook. Dat hele wonderlijke gevecht met zichzelf en met zijn omgeving. En altijd dwars willen liggen, daardoor ook misschien wel. Dus het is vaak een rare knoop waarin mensen terechtkomen als ze zich sterk toch met die taal identificeren. En soms ook hakken ze die knoop door en willen ze er niets meer mee te maken hebben. Hessel Miedema is een goed voorbeeld daarvan. Die heeft afscheid genomen van die Friese taal. En dat kan ook gebeuren. Het is een worsteling. Dat heeft iets met die hele rare hybride Friese identiteit te maken. Dat kijken naar jezelf en dat kijken naar de wereld. En dat intrigeert mij. Dat wordt ook actueel in de wereld van vandaag, waar heel veel migratie aan de orde is en mensen met meerdere culturen te maken hebben. Niemand is meer monogaam in zijn identiteit, zal ik maar zeggen. Je moet dealen. Je moet met een grote wereldcultuur je verhouden, maar tegelijkertijd je eigen roots zoeken. En in die zin heeft Friesland een verhaal te vertellen. Schreeuwers en uitjouwers in contact brengen met de lezer. Dat is de achterliggende gedachte van het boekenfeest. De Friese uitjouwers presenteer je dit jaar met elkaar 44 nieuwe Friese titels. Voordeel van dit soort feestjes is dat de mensen elkaar vaker treffen en kennen. De feeststemming komt wat min op gang, maar praat is er gelukkig wel. Het gaat dan over het vermeende plagiaat van Ope Postma, Tineke Steenmeijers romandebuut over Nienke van Hichtem en de recensie van Tjette Piebinga over die ene ielreger die het opjoggert, voor mij het Bielsma. Vond ik net zo'n goede kritiek.
Maar ik hoor dat sommige als Lok Hermans en Bertus Mulder net op dit bal binnen. Serie wordt wezen, wij hebben zich uitnodigen verschillende mensen, maar dat is toch steeds niet waardig. Maar dit soort jongen, die komen toch net zo vol meer grote pommer aan de bal. En hoe de deer die de Friese schreeuwers beziekert. Verduld nou aan wat maar meer wat kwijt en Jo Smit is er hier. Jo Smit is er. Poorten is er hier. Pieper is er. Ja. Nou, wat dan hebben we nog? Die kent het hier. Nee. U wordt op uw wenken bediend. Leeuwarden en ook Friesland zijn een jaar lang het culturele centrum van Europa. Our gift to Europe, zo luidt de leus. De Frieske Meanskip wordt als voorbeeld gesteld voor hoe je ook Europeaan kunt zijn. Verbonden met je eigen roots, maar tegelijk ook de blik gericht op Europa en de wereld. Zoiets wilde u toch ook? Maar was dat ideaal niet een beetje te hoog gegrepen? Was dit niet een schoolvoorbeeld van wat je ook de Friese spagaat zou kunnen noemen? Kwam die sprong naar het allerhoogste niet voort uit een knagend gevoel van minderwaardigheid? De Friese spagaat, dat is wel beschouwd ook het thema van uw mooiste roman uit 1963, De Smeerlappen. Het verhaal over die rare Friese boer die gefixeerd was, geraakt op de genealogie en het geslacht. Zodanig zelfs dat hij niet erg vond dat zijn dochter Eeltje werd verkracht. Zo kon de naam van zijn geslacht dan toch nog voor het uitsterven worden behoed. Nou, dat weer helemaal de bedoeling net. Om wat vernijens te maken. Het was alleen het thema dat me griepte. En het thema weer dus dat wat eigenlijk pas aan het eind erin komt. Dat is man alleen maar een dochter wordt, dat de naam van die familie daar voortbestemmen doet. Dat hij bij krijgt. Dat hij eigenlijk de gedachte dat ik van nu ik kom binnen en dat ik dus van het begin gewoon best ontwikkelen. Maar ik ken maar dit idee aan dat komt vernijden weer. Dat is pas achteraf door de schrikreactie van de weken dat komt. Zegt u me nou eens eerlijk, meneer Watman. Was dit boek niet een metafoor waarin u iets van uw eigen persoonlijke drama blootgaf? U koos voor Friesland, maar merkte steeds meer dat u tussen een stelletje minkoekels was beland. Die trouw aan de Friese zaak was tegelijk ook uw noodlot. U kon er niet uitbreken, net als Eeltje in de Smeerlappen. Maar zie, de Friese Meanskip is dan eindelijk opengebroken. Ipe Meanskip is het nieuwe exportproduct geworden waarmee Friesland in Europa de boer op gaat. In elke cultuurnota tegenwoordig struikel je over dat woord Meanskip. Alsof kunst en literatuur iets aan doen hebben met Meanskip. Kunst is een revolte, een misdaad. Hoe dan ook, een uiting van een tegendraads individu en niet van een Meanskip. Zelfs niet van een Ipe Meanskip. Maar het is zo ver gekomen dat niemand in Friesland dit nog lijkt te beseffen. Is dat het dan, wat u wilde, meneer Watman? Met vriendelijke groet, Huub Maus. Wat doen zo'n actie, een culturele haatstad van Europa. Ze willen ons helemaal! Ja, dit is... Luister je! Het is zo ongelooflijk dat het uitkomt, hè! Ja, en dat we dit zo mooi ook goed in hebben. Ik wist zaken uitkomt u zitten. Wij willen Europa winnen. Dus het middelpunt van Europa. Ja. Fantastisch natuurlijk. Dit is toch geweldig. Leeuwe Semke. Ik had die roman De Horus van Hastings over de strijd tussen de herenboeren en de arme arbeiders lezen. Die website opzocht en foto's zien van die huis in Tweezel. Zo ben ik al een hele soort tijd te weten komen. Dus toen ben ik best in 1876 en ik in 1971.
Je pleats in Twizel is helemaal mijn stil. Maar de reed wit uit de gordijn, de petroleumstijl, de houtkachels, kouwen, bedstee en de mooie warme kleuren. Maar in boek ik meer moeite, omdat die Friesk mijn net meer is. Wilst het verhaal hoe de horens mij wel onspruts. Ik denk dat wij de leefde van Friesland en de Frieske taal delen. Maar ik ben net jaloers op hoe men de leefde in die tijd belibben. Het verschil tussen de rang en de stand wie vaak net opbrengen. Status wie wichtiger als geluk en mensen hier net een soort kar. We leven hier nou in een tijd dat alles kan. Maar ik dank in de kar nog behind worden door een ombad dat oneindig lijkt. De grote leefde erin litten, omdat er nog zo volle oors is. En beter beheining, zodat de seks vooral met plezier gaat. Uw tijd is de schaamte van doe al lang voorbij en daar mag ik graag hoe schreeuwen. Ik ben Hilde Talsma, ik ben 46 jaar. Ik kom uit Watten. Ik schreef Frieske boeken en het genre hoe ik ze omschreeuwen zou, is denk ik streekroman chicklit-achtig, maar wel echt romans. Ik ben in eerste instantie in dit verhaal vertellen wil. Ik heb verhalen in mijn hollen, die komen bij mij. Waar het waar komt, weet ik niet, maar ik heb gewoon dat er dingen bij me komen. Dat het haast soms zo is dat ik personages bij me krijg die het haast drama van schreeuwen mij. Ja, wees wel, ik ben wel eens, dan ben ik met in het boek, ben ik dan dat die eens kleren en dan staan de oren al weer te drammen van, wij hebben ook een leuk verhaal. Dus dat is mijn... dat is mijn inspiratie. Daarom ben ik begonnen te schreeuwen. Maar het is wel zo, dat ik die boeken schreeuwen ha en er een hele grote mensen dat hartstikke mooi vinden om te lezen, omdat ze het heel goed lezen kennen. Omdat ik schreeuw in het Sprekfries, ben ik maar een missie. Nee, ik ben het echt maar een missie dwaande. Maar ik vind het wel prachtig dat ik zo volle positieve reacties daarop krijg. En dat mensen ervan genieten van een mooi verhaal. Ik heb wel eens het idee dat Friesen wel eens een beetje bang zijn voor de eigen taal. Ze vielen in die taal, ze denken in die taal, ze praten het alle dagen, maar zodra het dan op het lezen of op het schreeuwen aankomt, dan worden ze er heel onzeker in. Ik weet net hoe de toekomst erin leidt, want ik heb het idee dat het best wel eens een beetje ophouden kan met de jeugd. Hoi. Hij heeft best een mooi plaatje. Ik heb het lekker, dank je wel. Ik neem groot, maar liet niet in de snu weg. Nee, mag ik ook hier? Ja, dat het. Uw scootje komt er nou aan, dat is de jonge Jan. En dat briltje dat lezen, zodat je hem direct aansnijden option kan, hem dat leuk vinden. Want ik schreef natuurlijk die boeken over die scootjes. Maar als je nog nooit in een roefgesjoen hast, of nog nooit een sweater uitletsen hast, dan hast je helemaal geen idee van hoe zwier het is of hoe krap het is. Van de week hebben we aan het laatste dat de Friese persboekerij in zijn glorie toch de uitjouwer van grote Friese schreeuwers als onder meer Hielke Speers, Dirk van de Ploeg, ik van Ferdinand. Die had de geest ik jong, maar we jammeren net. Dus Jets is er gelukkig. En die jouwt de boeken uit van Hilda en Hilda die schreeuwt je in een clip mop. En ze maak ik wel, want ze hadden hier aan het schreeuwen, wij jammeren al om me volgen. Leven Simke. Daar hast een wichtige rol spelen in de geschiedenis van de Friese literatuur. Maar die romans, gedichten, merkes en een itensierdes boek voor de hogere klasse. Voor de volkse keuken wie het minder geschikt. Maar daar viel ik me al thuis. Zo dwaande wordt er wel zijn dat mijn soorten van boeken net literair binnen. De eeuwige vraag wat literatuur is, had misschien wel te krijgen maar de klassenverschil van jaar tijd. Leven Simke. Het gewone volk wie in de eigen van de elite minderwaardig en kon vaak net of min lezen.
Dus wat ze al lezen wie net al te dreig, wils dat amper voorhanden wie. Dat is intussen wel verloren. De opvattings van gewoon mensen daar verroer net. Sabine Delieu, die joert daar nog praten over initiatieven van onderen aan, als het gaat om ideeën van het gewone volk. Zolang die literaire herenboeren in haar pronkkamer zitten blijven, zullen ze nooit echt onder de mensen komen en worden de klassenverschillen altijd nog in stand houden. Prachtige boeken in de kroorden, van elk wat, van Lietsebeen, geschiedenisboeken, hele mooie romans, er zit van alles in. En het was mensen weer in de kunde brengen maar de Friese boeken en dat slaagt het zo prachtig, want er is een praatje door en dat gaat heel goed. En wat ook heel mooi is dat 20% van de verkoopprijs gaat naar de vereniging hier in het dorp. Ik schreeuw zat ik praat. En ik vind het wichtig dat mijn lezers genieten van een mooi verhaal in de taal van haar hart. Daar luidt voor mij de weerde als schreeuwer en wat schreeuwt die blijft. Ik hoop je dat er op 96 hier nog eerder een boek van mij op een bureau luidt, zoals dient nou bij mij. Maar hartelijke groetnis van Hilde Taalsma. We vielen in uw taal. We denken in uw taal. En we praten uw eigen taal. De Friese literatuur is zadwaande net los te zien van het plak dat we libje. De bliene dichter Tjerbe Hettinga beschreeuwt dat in het gedicht besteen. De zinnen is mijn ziel, het wetter mijn lichaam. In dit landschap leidt mijn leven besletten. In mijn eigen die het nimmen ken.